Lekker verder. Ja, dat mag niet. Er zitten al de knopjes op. En was dan menu? Oh, dat kan het. Hé, je bent. Hé, wat gebeurt er al? Ik heb er een filmpje in druk. Wat kan je erin drukken? Oh, toch al. Toen doe ik mijn kap. Ja, het ligt in de crack zo'n gameconsole, hè. Hey, is there.